eens kijken. Ah ja. Zijn ze alle vier? Kijk, er zijn er drie. En dan komt de vierde af. Ah ja. Ah. Oh. Die vrouw is al zo oud dat ze zo moet lopen. Ja, liefje. Eens kijken. Yo, beste mensen van het schoolleven. Mijn naam is Dardro. En dit is Lina. En vandaag zijn we in Brugge. Kijk eens aan. Mooi, mooi. Water. En daar zijn de ouders van Lina. En we zijn dus nu aan het wandelen richting, denk het centrum, waar we aan het wandelen zijn. Eens kijken wat dat Brugge inhoudt. Want blijkbaar zou Brugge de mooiste stad zijn van België. Er gaan toch heel veel mensen hier in de reacties achterlaten. Daar ben ik zeker van. En maar ik ben er zelf ook al geweest. Ja, maar ik ben er nooit in Brugge geweest. Dus, dat was de eerste keer. Naast het mooie water en de mooie wind uiteraard die jullie horen, maar daar zijn ze, knabbel en babbel. Ga je de konijntjes pakken, Vins? Ja, ik ga proberen, want ze gaan weg. Ze zijn weg, joejoe! De Vins gaat al poseren ze, kijk eens aan, op het mooie brugje. Jepa! Wandelee! Hey Vince, ja? Zit je precies in Venetië? Ja. Want dat lijkt er zo Venetië zo. Zo daar water, overal, overal is hier zo water. Ja. Is dat precies Venetië? Dat is leuk, hè? Kijk recht eruit om het centrum van Brugge te zien. Als ik daar nu zo naast zou staan, dan zeg ik ze, hoe gaat het daar boven? Wel doet is. Ja, wacht. Even in scène. Allee, ja, ook hè? Ja. Gaat het daar van boven? Wat zegt hem terug? Skip me. Oké, ja, kijk. De Jean. De Jan van Dijk. Jan van Eyck, de schilder. Oké, we zijn hier aangekomen aan het Belfort in Brugge. Een van de mooiste monumenten die Brugge te bieden heeft. Naast de mooie waterwegen, denk ik dan. Maar we gaan het allemaal zien, want het is onze eerste dag / avond dat we hier zijn. Morgen gaan we naar het chocolademuseum en zo. Dat gaat ook wel leuk zijn om te laten zien aan jullie. En ook voor mezelf uiteraard. Maar dit is echt wel magnifiek. En daar heb je zo een frituurtje. Dat is wel het frituurtje van de Grote Markt. Nu zijn we eigenlijk op de Grote Markt van Brugge. Liefje! Cool. Om toch iets uitleg te geven waar we aan het filmen zijn. Dus nu zijn we in Belfort, maar hier vroeger staat een soort van markt. Oei, ze zijn aan het spelen. Een soort van markt, dus hier was dus een koopwaren vroeger. Zie. Zo gek. We gaan met de paardjes rijden, superleuk. Maar voordat we met de paardjes rijden, wil ik eerst taxi rijden tegen de paardjes. Hier zitten we. Goed? Alles goed daar? Zeker! Oké, dan zijn we weg. Hier vertrekken we van op de Grote Markt van Brugge. Dit is het centrum van de stad. En iedere woensdagmorgen is er ook een markt hier. De grote toren recht voor ons is het Belfort. Belfort was de wacht- en alarmtoren van de stad in de 13e eeuw. Als er vuur in de stad was, dan luidden de klokken bovenaan. Er zijn 47 klokken. De toren is 83 meter hoog. Hij kan hem ook beklimmen als je wenst. Maar één probleem, er is geen lift. Er zijn 366 treden. Hier links hebt u het Volkermuseum. Hij is hier links op de hoek, was het huis van de eerste Spaanse burgemeester van de stad. Het was Don Pérez de Malvinga dat hier leefde. Tijdens de Spaanse bezetting van de stad in de 16e eeuw. Hier hebt u een mooi uitzicht over de kanalen.
Er zijn 12 kilometer kanalen in Brugge. En 4 kilometer kunt u bevaren met een bootje. Misschien voor morgen een bootje varen. Is het al lang? Of ze? Is het een zij? Nee, is het een hij. Dat is een hij. Paard doet dit al 17 jaar. Oh ja. Paard werd 1 dag in de week. 1 dag in de week? Ja, we hebben 7 paarden voor 1 koets. Je werd 1 dag en is al 6 dagen thuis. Dat is wel leuk, dat is wel ja, interessant. Nee. Veel mensen dat niet weten. Ja. Ik denk dat paard iedere dag werkt, maar dat is niet zo. Ah zo, nice. Dus we hebben 7 paardjes en deze paardje werkt 1 dag per week. Maar je was ook maar een paard. Ja. Dus ik moet maar 1 dag per week werken. Ja, ja, dat is zeker zo. Je kunt waarschijnlijk zijn weg al bijna van buiten. Ja, moet weinig doen, hè. Ja. Ik heb zelf ook paard gereden, dus. Er zijn toch altijd dingen waar ik ervan verschiet. Ja, dat wel, ja. Nou wel. Heb je er al voor gehad dat een echte polslaag een keer? Nog nooit? Dat is nog nooit gebeurd ook in Brugge. Nee. Nou, mooi. Maar denk, als je hem loslaat, dat hij wel zijn weg weet. Ja, het is altijd dat indraaien, he, dan is om... Dat is moeilijker, ja. Je kan er wel door, maar ja, de koets komt achter. Dat is waar. Hier links hebt u de 4 ruiters van de apocalyps. Einde van de wereld. Het is een kunstwerk gemaakt door de Belgische kunstenaar Rick Poot. Komt vanuit de Bijbel. En rechts hebt u het kleinste brugje van de stad. Het Bonifaciusbrugje. Smalle doorgang. Rechts hebt u de arbeiderswoningen. Deze huisjes zijn zo klein dat ze van 2 huisjes 1 hebben gemaakt. Dus, u ziet nog altijd 2 deurtjes, het is maar 1 huisje meer. Ah, ja. En ze worden nog steeds bewoond ook. Er waren textielarbeiders hier vroeger leven. Wat heet Fano? Fano? Ja. Fano. Was 3 jaar als hij bij ons toegekomen is? Hij doet dat nu al 17 jaar. Hij is nog nooit een dag ziek geweest. Dat is goed, hè. Dat zal ook wel te maken hebben met dat die beesten ook niet uitgeput worden, maar nee, ja, rustig gewoon kunnen leven. Dat zal altijd in conditie zijn, hè. Ja, inderdaad. Wordt er ook nog op gereden? Nee, dat niet. Nee. Als ze thuis zijn, zijn ze volledig thuis. Ja. Hier links hebt u de hotshuisjes. Deze huizen werden gebouwd door de rijke mensen van de stad voor de arme mensen. De rijken dachten zo om na hun dood naar de hemel te kunnen gaan. Nu worden deze huisjes bewoond door oudere mensen, zijn sociale woningen geworden. Hier rechts de kleine hoofdjes boven de ramen was om het huis te beschermen tegen kwade geesten, om ze af te trekken. En hebben die hoofdjes van de tralies naast het water ook een betekenis? Dat is hetzelfde. Hetzelfde ook, ja. Ja. Hier links hebt u het Diamantmuseum. Tot aan de 16e eeuw was Brugge de draaischijf van diamanthandel. Maar dan heeft zich verplaatst naar Antwerpen. Een kastje doen ze. Ja. Wat je hebt is op, attention. Cuidado. Chocola. Nou, Brugge is wel gekend voor de chocolade. Ja, het valt op, hè. Het is allemaal begonnen met Britse toeristen die chocolade begonnen mee te pakken. Echt? Ja. Hier rechts heb je de oudste brouwerij van de stad, de brouwerij De Halve Maan. Er wordt nog altijd bier gemaakt en u kunt de brouwerij ook bezoeken. Het bier heet Brugse Zot. Ja, ah, ja, toch Brugse Zot. Hier is een pauzeplek zeker. Ja, hier mag hij. Hij voelt het al, hè. Hij vertraagt hem vanzelf. Rechts aan de andere kant van de brug heb je de ingang tot het Begijnhof. Het Begijnhof is een oud klooster dat werd gesticht in 1245. Vandaag leven er hier nog altijd 4 Benedictijnse kloosterzusters. 4 mannetjes. Dat zijn de laatste ook. Rechts voor ons hebt u het Middenwater, of Liefdesmeer. Dat is een van de meest romantische plaatsen van de stad. It was at this moment that he knew. He fucked up. Heb je ook veel huwelijksaanzoeken gedaan? Ja, sst. Dat is echt
echt in hun zich. Zal je stoppen? Of zijn dat? Nee, wat zijn doorheen, ja, doorheen. Hier maken we altijd een pauze voor het paard van minuutje naar 5. Als u wenst, kunt u een kijkje nemen over de brug in het begin. Ja, gaan we doen. Wat dan? Wat dan? Die heeft een zwarte en een bruine poot. Dat is een hoef gewoon, ja. Dat is een hoef. Hij krijgt eten, zo. Hopla. Dat is nog erger als Calippo, hè. Als Calippo dat de hele dag staat, eerlijk. Daar? Daar? En dan gaan we het paardje rustig laten. Dat is Calippo. Ja. Oh, nice. Ik vind dat wel. Oh, kijk, zie. Cool. Volgens mij zijn dat die kosten, mevrouw. Mag eens kijken. Ah ja. Ze zijn alle vier. Kijk, er zijn er drie. En dan komt de vierde af. Ah ja. Ah. Oh. Die vrouw is al zo oud dat ze zo moet lopen. Ja, liefje. Dat is gek, hè? Ja. Dat is gek, hè? Dardo en de gang. Mag ik niet filmen? Dus we gaan. Ja. En de auto is vaak zelf? 20 jaar. 20. Ah ja, liefje, je kan toch rekenen? Ze was 3 en hij rijdt 7 jaar. Als ze 4 komen en 7, dat is 20 jaar. Slimmerik. Nog terugrekenen met de motor of niet? Nee, nee. Hé, huwelijk. Nu nog niet. Het is zo goed als ik het ga doen. Hij heeft die ring getoogd aan mij, dus ik dacht, ja. Nee, nee. We zijn terugweg, hè. Zo, waar stil, hé, in Brugge. Ja. Dat is rustig, hè. Dat valt wel op, ja. Geen tram, geen bussen, dan die al zo'n auto's die tuurt. Dat valt wel op, ja. Dat is ook wel geen studentenstad, natuurlijk. Ja. Nee, dat is het hele grote verschil, denk ik. Ja. Wij zijn van de kanten van Leuven, ja, dat is... Daar begint het leven achter 6 uur en hier valt het stil uit. Voilà, ja, ja, dat valt op, hè. Hier links heb je het smalste straatje van de stad, het Stoofstraatje. Hey. Links heb je het oude Sint-Jans Hospitaal. Binnen het hospitaal is er een oude apothekerij en ook een museum. Het hospitaal dateert vanuit de 13e eeuw, een van de oudste hospitaals in Europa. Hier rechts heb je de Onze Lieve Vrouwenkerk. Binnen in de kerk staat er een wit marmeren beeldje van Michelangelo, de Madonna met het kind. Ook de praalgraven van Karel de Stout en Maria van Bourgogne zijn daar aanwezig. Nu zullen we best wel stop. Dat is dringend. Waar stil, hé. Waar stil, hé. In Brugge. Dat was dringend. Amai. Voor een braaf beest, hè. Amai. Rechts voor ons, het grote witte gebouw, is het provinciehuis. Het provinciehuis werd gebouwd in de 19e eeuw, neo-gotische stijl. Het is eigenlijk het jongste gebouw hier op de markt. Het is al gerestaureerd geweest. En rechts in de hoek met de houten standbeeldjes hebt u de kapel van het Heilig Bloed. Het werd gebouwd in de 12e eeuw. Ieder jaar in de maand mei hebben we hier ook een Heilig Bloedproces. Binnen hebt u het stadhuis van Brugge uit de 14e eeuw. U kunt het stadhuis ook bezoeken, er is een prachtige gotische zaal op de eerste verdieping. In de hoek, dat was het eerste justitiepaleis uit de 16e eeuw. En recht voor ons was het tweede justitiepaleis, 18e eeuw. Toen we allebei dienst als administratie van het stadhuis. De restaurantjes zitten wel allemaal lekker vol, hè? Ja? Ja.
Links in het midden van het plein hebt u een standbeeld van Jan Breydel en Pieter de Koning. Zij waren de twee oorlogshelden in 1302 tegen de Fransen in de Huldensporenslag. Zo, hier zijn we terug. Ik hoop dat u het aangenaam vond. Super fijn. Alsjeblieft. Toffe mens. Ik vraag me af wat deze is eigenlijk. Dat ligt hier om me zoveel 100 meter in het water. Misschien zuurstof voor de vissen, zou dat kunnen? Ja. Het zou kunnen, ofwel. Ik weet het niet. Dan komt hier echt het water naar boven van ergens anders. Ja, dat kan. Het is zo gevaarlijk dat ze daar altijd een standaard aan boven leggen. Ja, zou ook kunnen. We hebben hier een bootje. What the fuck. Oh joh. Klein bootje, hè? Dat is niet normaal. Dat is echt niet normaal. Wat is dat? Check. Dus die boot begint hier. Het woongedeelte, denk ik dan. De mens is hier aan het... Cool. Wow. Hoe groot kan die boot zijn, zie? Die heeft zelfs dingen. Koptelefoon op. Die heeft zijn verbinding met die mensen. Daar loopt ook nog iemand. Die gaan gewoon de aarde wegbrengen. Hoe gek is dat? Zit daar. Daar zit iemand. Check. Ze is nu achteruit aan het varen. Die kijkt op zijn camera's. Dat staat vol met schermen. Daar een dikke audio op de boot. Wow. Daar moet je mee kunnen varen, hè? Oh joh. Zie je. Oh joh. Dat is gek, hè? Ze zijn daar aan het kijken. Cool. Nee, dat is wat niet moet botsen en zo. Zie je. Komt keiveel bij kijken. Ja? Hij kom. Dat is echt gek. Het is een zweetvoer te filmen, ja. Zie, zie, zie. Kijk, zie je. Zie je, even blijven staan. Kijk maar, hè. Heb je een wandeling gedaan, Vince? Ja. We bewegen ook iets. Inderdaad. Oké, we liggen hier in bed. We moeten even stil zijn, want bijna iedereen slaapt hier al. Ik heb enorm genoten van deze dag. Maar gezien de vakantie een paar dagen gaat duren, gaan we volgende week om 4 uur woensdag het vervolg zien wat er nog allemaal gaat gebeuren. Wij kruipen vandaag ons bedje in, dus ik hoop dat jullie het leuk vonden. Doe een duimpje omhoog. Laat weten in de reacties hier beneden wat jullie ervan vonden van deze vlog. En dan zien we elkaar volgende week woensdag om 4 uur terug bij een gloednieuwe vlog. Welkom bij de Dark of M. Schuif maar aan en join the chat.